Standvaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Come on! Standvaste Radio. Sabi, sabi. From Nanayu, so for you me one. Dit is echt Radio Standvast, beste mensen. En u weet het, Radio Standvast is zo'n echte arena, is een podium. Kijk maar naar onze interviews terug op YouTube en een aantal views per etmaal. Ik heb nu contact met Hadeel Ramadien. Dat is voor mij de opiniemaker, opiniepeiler in Suriname. Meneer Ramadien, welkom in de show, welkom in ons programma. Ja, goedemiddag. Bij mij ook al goedemiddag. En ook mijn broeders en zusters in Nederland. Hoi. En dat is niet weinig, dat is ongeveer 380.000 verdeeld in verschillende provincies. Aha. Groet u vanuit Suriname. Ja. U bent iemand u hebt helemaal verdiept in het Surinaams kiesstelsel en hoe Surinamers stemmen. Wat is het eerste wat u opvalt? Hoe liggen die kaarten nu in politiek Suriname? Nou, kijk, we hebben hier dus, laat me eventjes kort uitleggen. In 1987 hebben we een ander kiesstelsel gehad. Ik zal dat verhaal van eerder niet zeggen, we hadden eerder 39 statenleden. Vandaag de dag praten we van 51 DNA-leden. En al die DNA-leden worden op basis van evenredigheid vertegenwoordigd gekozen in de verschillende districten. En we hebben uiteraard 51. Paramaribo is het grootste district, ook met 17 DNA-leden, dan gevolgd door Wanica. En zo hebben we in alle districten een aantal, als je alles bij elkaar neemt, dan kom je op 51. Maar daarna is er een unicum in Suriname wat eerder niet was. In 1987 is in het kiesstelsel ook opgenomen regionale organen. En dat geldt ook voor alle districten. Dat is 765 RL-leden, dat zijn regionale organen. Per resort worden dus de regionale organen gekozen. Daarna hebben we 118 DR-leden, dat is voor district. Ik geef een voorbeeld, Paramaribo 21 DR, maar terwijl die 12 resorten hebben totaal 200 RR. Ik ga niet alles behandelen, anders wordt het te veel. Dus dat geldt zo, de kiesstelsel is gewijzigd. We hebben een aantal keren verkiezingen gehad, 87, 91, 96, 2000, 2005, 2010, 15 en we gaan voor de zoveelste keer in 2020. Heel belangrijk is dat wij dus in 2015, en die lijst heb ik nog een beetje hier. 2015 hadden we totaal geregistreerde kiezers 353.031. Maar je begrijpt wel, dat is wat ze allemaal op de kiezerslijsten voorkomen. Maar de opkomst was 265.990 landelijk. Opkomstpercentage in 2015 was 75%. Met andere woorden, gemiddeld in Suriname, gemiddeld is 25% van de geregistreerde kiezers zijn niet verschenen naar de stembus. Wat de reden is, heb ik nergens kunnen lezen in een rapport. Maar je ziet het opkomstpercentage verschil van district tot district. Paramaribo bijvoorbeeld hadden we 2015 73%, dus 27% van de kiezers zijn niet komen opdagen. Wanica was het iets van 79, Nikeri was het iets van 85, dus het verschil. Een ander district bijvoorbeeld waar het opkomstpercentage erg laag is, dat is Sipaliwini. Je weet, de mensen wonen verspreid. Sipaliwini is het grootste district van Suriname. Dat is ongeveer 79, zoveel procent. Ik ga afronden. 80% van het Surinaamse grondgebied wordt beslaan door Sipaliwini alleen en de rest is 20%. Dus deze ronde heb je iets van 366.000 kiezers. Of ja, je moet even kijken, 83 denk ik. Je moet even checken weer hoor. Maar het is ongeveer 30.000 erbij gekomen, landelijk. En daarvoor gaat men weer strijd leveren. We hopen dat het opkomstpercentage gemiddeld hoger wordt. 2 verkiezingen hadden we. In 2010 was het 73% landelijk. In 2005 was het 66%. En nu is het 75% geweest in 2015. We hopen in 2020 dat de Surinamers niet thuis blijven. En de Surinamers allemaal naar de stembus gaan. Teda Holland.
met de familie Serwan-Karta, weet tegenwoordig is alles zo makkelijk. Een bericht sturen aan de landelijke familieleden hier. Ook vragen en laten er een andere wind boven Suriname gaan waaien. Wat de Holland mij zijn pakket kon, ik krijg ook nu en dan ook een pakket van mijn dochter. En dat zie ik, al de Surinamers zijn zo blij als ze naar de verschillende pakkettenbureaus gaan. Ik ga ook nu en dan. En dan moet je het proberen. Je ziet pakket, die is maar een probleem. Ze hebben nu het Surinaams geld. SRD van 2000. SRD van 2010 is nu 20 cent geworden. De koers was iets van 2,80. Ik ga afronden naar 3. Nu is het 15, 16. En het is niet de schuld van de burgers. Het is de schuld van de beleidsmaker. Want ze hebben zoveel geld gedrukt. En allemaal zijn kiezen zo'n economie. Die weten hoe meer geld je drukt, des te minder jouw geld in waarde wordt. Dus die 30 SRD van 10 jaar terug, dan man men het ter waarde van bijna, ik kan zeggen, 10 euro. Naar 2 euro. En je weet, Suriname heeft een importeconomie. Dat want dat we moeten goederen importeren uit het buitenland. De meeste medicijnen, auto-onderdelen, kleren, schoenen, brilmontuur, alles. Dus en daarvoor moet je dus valuta betalen, want de wereldeconomie kent geen SRD. En die is nu waardeloos geworden. Dus terugkomen, ik roep van hieruit ook via uw medium de mensen vragen naar de stembus gaan massaal en maakt een goede keus. Mooi zo. En dan u bent ook opiniepeiler, dus dan wil ik even met u doornemen. Ik ga die 10 kiesdistricten met u aflopen. Ja. In Nikeri zijn er 5 zetels, hè? Ja, 5 DNA-zetels. Terwijl u met me praat, ga ik gewoon voor de mensen die daar zitten. Nikeri heeft 5 DNA-leden, 65 RR-leden en 11 DR-leden. Okay. Samen heeft Nikeri 81 volksvertegenwoordigers, 5 op districtniveau, nationaal niveau en de rest 76 op regionaal niveau. En dat maakt het 81 Nikeri. 81 mensen kunnen niet. Dus laten we die volgorde dit doorgeven. Dat is goed dat de mensen dingen bijhouden. Graag. Want vaak hoor ik in het programma de Mai Taxani. Maar ik heb die dingen ook allemaal goed vastgelegd in boek. Paramaribo heeft 200 RR, schooldistrict. 21 DR en 17 DNA. Dus we hebben in Paramaribo 238 volksvertegenwoordigers op nationaal en regionaal niveau. Oké. Wanica 111 RR. 21 DR, 17 DNA, dat weet u wel. DNA is op nationaal niveau, op regionaal niveau. Ja. Die RR en DR. Die heb ik al genoemd. Coroni, is een klein district. 23 RR, 7 DR en 2 DNA-leden. Saramaka, 64 RR-leden, 9 DR-leden, 3 DNA-leden. Saramaka, totaal 75 volksvertegenwoordigers. Komen wij in de 69 RR. DR even 11, DNA 4 en totaal is het 84. Marrewijnen 58 RR, 9 DR en 3 DNA. Dat is 65 volksvertegenwoordigers hebben we zo'n district. Brokopondo 58 RR, 9 DR, 3 DNA, totaal 70 volksvertegenwoordigers. Ja, en dan hebben we de Sipaliwini 64 RR. 21 DR en 4 DNA-leden, 79. Totaal hebben wij 765. Suriname, heel Suriname, 65. Het kan zijn, en de gegevens heb ik niet na de verkiezing, kan er misschien 1 of 2 RR bij komen. Want ik heb al die biljetten nog niet gezien. Maar dat komt wanneer de bevolking in een resort extra groeit, dan kan er nog een RR bij komen. Dat hebben we gezien bij de vorige verkiezing in Meerzorg. Ze hadden 16, maar de bevolking is zo snel gaan groeien. Meerzorg is er 1 RL dit bijgekomen. Maar dat is kleine dingen niet veel uitmaakt in de uitslag van de verkiezingen. We hebben totaal in Suriname 62 resorten. Dus Tetak Paramaribo, dat was 12 resort. Tetak Wanica, 7 resorten. Dat zijn dus Blauwgrond is een resort. Ja, de Munder is een resort. Zo hebben we, dus dat kunt u allemaal nagaan. Dat is allemaal goed vastgelegd. Ja, het is voor de Surinamers overzichtelijk. Iedereen kan dat doornemen. Dus we hebben het, en deze ronde hebben we, vorige ronde hadden we 623 stembureaus landelijk. Ja. Paramaribo had vorige keer 270 stembureaus.
En dan moet je, en deze ronde was het 274, 4 is erbij gekomen. En ik heb vanmorgen, terwijl ik met u praat, is mevrouw Van Dijk Silos nu aan het woord bij Radio ABC. Ik heb de radio een beetje zacht gezet. En ze maakt zich zorgen over de verkiezingen, want ze heeft geen geld gehad. En zij moet meer dan 800-900 observers hebben, waarnemers hebben, onafhankelijk kiesbureau, moet controleurs zetten per stembureau. En ze had gevraagd per stembureau 2. Want die mannen, wat hebben die mannen gedaan? En dat wordt dingen precies zeggen zoals ze zijn. Ministerie van Binnenlandse Zaken, want ze hadden dus een lijst ingediend dat ze 2 waarnemers per stembureau, dus in het lokaal waar dat die verkiezingen zal plaatsvinden, waar de mensen gaan stemmen, dan zouden 2 mensen even goed in de gaten houden of de mannen Chucha eraf, of dat ze daar geen rotzooi uithalen. En nu dat ding teruggebracht naar 1. En nog mooier wat Binnenlandse Zaken gedaan heeft, die mensen mogen niet in het lokaal zitten. En Jassenamang, Suriname, je weet zo'n schoollokaal, de meeste stembureaus zijn scholen, maar neem ik een school is 7 meter bij 7 meter. Dan hoe kan je die persoon buiten zitten terwijl 30, 40 mensen daar staan? Dus controle zal zoek zijn. Maar nogmaals, ik hoop dat mevrouw Van Dijk haar best doet. En ze heeft nog geen geld gehad om de mensen in dienst te nemen. En de mensen moeten ook een kleine training krijgen dat ze hun werk op een correcte manier doen. Dus je ziet daar historisch aan dit drapje. Dus ja, wat moet ik zeggen? Ja. Nee, ik ga zo meteen met mevrouw Van Dijk Silos praten. Om ja, ze was nu bij ABC. Ja. ABC en dat is heel leuk. Ik heb ook eerder 2 weken terug naar haar geluisterd. En wij maken ons allemaal zorgen. Je weet, mensen die eenmaal de macht hebben, de man schiet aan macht, dan willen ze die macht niet meer prijsgeven. En dan zullen ze alles doen. We praten elke keer, Suriname staat bekend om eerlijk. Inderdaad, toen was er andere wind in Suriname. En we moeten als klein land voorbeeld dienen voor de natie. Voorbeeld dienen voor de wereld. Dat men iets kan leren. Vandaag de dag praten we over Singapore. Singapore, Timor, heel corona. Maar de mensen daarvoor hebben een inkomen van bijna 47, een BNP van 47.000 Amerikaanse dollar. Dus je ziet, kleine landen kunnen ook als voorbeeld geven. Hè? Dus Suriname had in het verleden heel goed kijkt wat zaken. Maar ja, ik weet niet of ik dat deze ronde ga zeggen. Maar je weet, een bekende politicus had eens gezegd, als je 's avonds moet kuchen, moet je 's morgens je mond niet openmaken. Maar even wil ik iets aanvullen nog, dat de mensen een idee hebben. Ja. We hadden in 2015 in Paramaribo 158.000 geregistreerd hoor. 833 kiezers. In 2020 is er 66.100. 7.000 kiezers die op de lijst voorkomen is gegroeid naar 7.278. In procenten is het 4. Bij een opkomstpercentage van 100%, dan moet je bijna 9.771 stemmen behalen om een zetel te behalen. De heren, nou, ik heb een aantal programma's al. Maar goed, bij een opkomst van 73 moet je toch 7.137 stemmen behalen. En je weet altijd wat ongeldige stemmen en kleine politieke partijen. Dus dat kan met 67, 6800 stemmen haal je zo een zetel in Paramaribo. En dat geldt voor alle districten. Alles staat hier, maar ik zal het een beetje kort maken. Uw kostbare tijd kunnen we op een andere manier besteden. Maar je moet tenminste dus politieke partijen bijvoorbeeld, ik wil niemand onaangenaam zijn. Maar de vorige verkiezing heeft ons geleerd en een aantal verkiezingen, bijvoorbeeld DA91 had vorige verkiezing 1020 stemmen. U begrijpt wel, als je bijna 65 tot 6600 stemmen nodig had voor een zetel, dan wil ik niet zeggen dat DA91 geen zetel gaat behalen. Maar een partij met 650% groei, met de eenvoudige kennis die ik heb ook economische en statistiek kennis op een redelijk niveau gedaan, dat moeilijk jullie een partij. Palu had bij voor heel Paramaribo vorige verkiezing precies 1000 stemmen.
Je begrijpt wel, Ping, die had 130 stemmen, heel Paramaribo. Meneer Ramadi, ik onderbreek u even. Regent het bij jou in Suriname? Alleen? Zwaar regen, man. Oké, mooi weer. Maar goed, ik ga even naar mijn slaapkamer, dan ga ik u beter, want als ik vlak ja zijn nakinono heavy. Ik hoor dat het regent ontzettend hard. Ik ga even naar mijn slaapkamer, dan kan u me een beetje waarschijnlijk beter verstaan. Dan heb je alleen komen. En je weet, ik ben van huis uit geograaf. Men zegt dat hier de intertropische convergentiezone is nu boven Suriname. En de grote regentijd is vanaf midden maart tot eind juli. Dus in deze tijd gaan we veel regen krijgen in Suriname. Meneer Ramadi. Dat heeft te maken met de zonnestand. Hoeveel stemmen... Maar daar kunnen we andere keer praten over. Maar even terugkomen. Nee, ik ga even een vraag stellen. In Paramaribo, daar zijn maar 17 zetels. En ik denk 23 partijen willen meedoen. Meer partijen dan zetels. Nee, deze ronde 17 partijen. 17 partijen voor 17 zetels. Oké, in Paramaribo. Ja. Hoeveel stemmen moet je binnenhalen om een zetel in Paramaribo te kunnen ik ga het voor u ruw berekenen. Maar dat kan je niet zien. Nee. Want ik ken het opkomstpercentage nog niet. Maar vorige ronde, ik had u net gezegd, opkomstpercentage was vorige ronde 73%. Dan kon je bij 7137 stemmen. 7000? Oké, ga afronden naar 7000, dan kon je een zetel behalen. Oké. Maar een kandidaat van V7 had in 2015 met 6300 stemmen. Die zat de Masankis 3.000-4.000 stemmen naar Lassisting. Daardoor wordt de kiesdeler ietsje lager. Begrijp je? Maar bij een opkomstpercentage, bijvoorbeeld in Wanica is het bij opkomstpercentage van 100%, moet je 13.205 stemmen halen voor een zetel. Maar bij een opkomstpercentage van 78,5%, dus dat bijna 10.000 sting. Maar vorige verkiezing had iemand, de NDP had met 7596 zetel behaald. Dus, de Minwatak partij, want de begin die bron valt niet aantal jaar, Ramadan speelt Jezus, hij kiet allerlei voorspellingen, ik ben voorzichtig. Maar aan de hand van de cijferdata beschik ik, en ik hou ze goed van de afgelopen verkiezingen, dan hebben heel wat politieke partijen geen kans om zetel te behalen. Ik denk, vooral in Wanica, ik ben voorzichtig, maar ik denk dat de NDP, de VHP, en de derde partij die zetel gaat halen, want je weet, ABOP en Partij Luhur hebben een lijstverbinding aangegaan. De Damau gaat op een lijst in Wanica. En vorige verkiezing had Partij Luhur 5500 stemmen behaald en ABOP had 42 stemmen. Dus als ze bij elkaar zouden nemen, hadden ze meer dan een zetel. Maar ABOP is heel sterk gaan groeien en de bevolking in Wanica is sterk toegenomen. Aantal kiezers zie je ook hier. Aantal kiezers in Wanica was de vorige verkiezing. Wanica was het 80.698. Nu is het 92.000 zoveel stemmen geworden. Dus ik denk dat die combinatie zeker een zetel gaat halen. En de derde partij die een zetel kan halen, een aantal, misschien ook de sterkste, misschien zelfs 3-4 zetels, dat is de VHP. Maar alle andere partijen die aan de verkiezing gaan deelnemen, u kunt mij over 2 weken, 3 weken bellen. En u kunt deze type weer terugdraaien. Die gaan geen zetels behalen. Maar goed. U weet dat ik alles opneem, hè? U praat op radio staan vast, hè? Dus nee, maar ik ben altijd een beetje, maar ik wil de mensen niet ontmoedigen. Je hebt zoveel geld betaald, 94.000 moet je nu betalen om deel te nemen aan de verkiezingen. En tegen nog had nog een zetel, als je geen zetel behaalt, dan is dat geld verloren. Dus dat is het. Dus je moet een aantal stemmen behaald hebben. En dit kiesstelsel, en vooral met het verbieden van de pre-electorale verkiezingen, dan wordt het nog moeilijker voor partijen, kleine partijen die aparte verkiezingen ingaan. Dus daarmee wil ik dit deel een beetje beëindigen. Okay. Nee, maar, dat is goed. Het is goed dat u dit deel. Ik vind de cijfers mooi, maar ik ga naar concrete zaken met u. Ik wil even snel de kiesdistricten met u doorlopen. U bent ook optimiteler. Ik kan doorgaan. Nikeri, hoe worden die 5 zetels van Nikeri verdeeld? Ik ga het opnemen en ik schrijf het en het is ook op de band. En dan kijken of u... de vorige verkiezing, laat me zo zeggen. De vorige verkiezing.
Ja, want kijk, die andere is nog niet plaatsgevonden. Oké. Dus ik kan gissen, ik kan... Ja, nee. En misschien vanwege mijn kleur zou ik zeggen, jongen, maar ik heb gekleurd, maar ik ga dat niet doen. Nee, Vorige het blijft verkiezing was het blijft natte vingerwerk. Dit is niet erg. Ja. Vorige verkiezing, hoe was het? 2015, Ja. 5 zetels, die waren als volgt verdeeld. Ja? V7, dat was de combinatie van VHP, NPS, PL, Ja. SPAD en 90 BEP. Die combinatie had 3 zetels behaald Ja? en de NDP had 2 zetels behaald. Oké. En dan... En nu zijn er 7, 8 partijen die apart. Want VHP gaat apart, NPS gaat apart. Oké. PL 2020. gaat apart. Dus 2020, ja, we hebben 5. Ik ben heel voorzichtig. Ja, maar dan... Want als ik zeg VHP krijgt 3, dan zijn er 2. Ja. Maar de kanshebbers zijn NDP en de PL. Ik bedoel, ik ga niet onaangenaam zijn tegen mijn vrienden van de NPS. Nee, meneer, Dat u bent heel opiniepeiler. weinig Het maakt niet uit. Ik bedoel, u kunt ook naast Ja, zitten. ja, nee. U bent geen Maar god, u ik- bent gewoon een opiniepeiler. Dus, Ja, ik probeer een beetje in grote lijnen uit te leggen. De kans is bijzonder groot dat de VHP 3 tenminste 3 haalt. 3? En dan 1 3 voor? van de 5. En dat kan alles worden. 1 kan voor NDP worden en 1 voor Partij Luhur. Maar Oké. NDP kan ook 2 halen, Partij Luhur 0. Dus dat soort dingen zijn heel moeilijk. Oké. Het hangt af van hoe de mensen gaan stemmen. En als ik, want op 25 mei 2020 zit ik bij Apinti, meneer Vervuurt heeft me gevraagd. Dus ik zit daar en er zal ook te zien en te beluisteren zijn, ook in Nederland en andere delen van de wereld. Ja. En ze hebben mij al gevraagd, meneer Wientellen, ga ik dag in het begin, tak boy, ja, ben druk. Maar dan no, je moet erbij zijn, want je hebt een goede dataverzameling. Ja, Dus dat sowieso. is de situatie een beetje heel Oké. moeilijk. Dus volgens u de actuele situatie is 3 maal. En Kan die, ik zeg nogmaals 3 voor VHP en de 2 zal voor de 2 partijen die nog kansen hebben, zitten die 2 zetels. NDP had vorige keer al 2, maar Partij Roers had in de combinatie, maar de VHP is heel sterk in die keer die gaan groeien. De mij pina drapen. Oké. Die mensen hebben het moeilijk. Iedereen, ik ook hoor. Mijn geld is 20 en SRD is 20 cent geworden. Dus de mij pina en die mannen, ja, er worden Suriname weinig peilingen gehouden. Ik heb begrepen van mijn vriend Kisner dat hij bezig is met een kleine peiling, maar ik weet niet, waarschijnlijk hoor ik deze week, hoe hij die peilingen gedaan heeft. Maar in ieder geval, eerder hebben we Nikos en Idos peiling gehad. Niet in alle districten, maar vooral de Nikos peiling. Die gaf VHP. en dan ga ik van die keer dan is Nou, die hadden geen corona. peiling gehouden. Dat corona Maar dan. omdat ik een Nigeriaan ben, ben ik een Nigeriaan. Dus ik heb in alle polders heb ik mijn familieleden. Dus ik kan ze tegenwoordig met die moderne communicatie via WhatsApp kan ik ze heel makkelijk bereiken. En dan wordt ook rekenen houden. Dus dat, ja. Corona 2 zetels, hoe worden die verdeeld? We gaan er nu alleen maar. Nou, hoe liggen ze de nu? vorige verkiezing. 2015. De vorige verkiezing was NDP 1. En Palu had ook 1. En nu? En nu kan ik moeilijk zeggen, want je weet, de NPS is ook gaan groeien. Dus ik wil ook die dingen niet gaan zeggen, maar ik hoop dat de NDP in ieder geval 1 krijgt en een andere partij 1 krijgt. Want die waren sterk. Wie is die andere partij? Het kan NPS worden, het kan Palu worden. NPS met wat. Want de Partij Luhur gaat geen kandidaat zetten. Ik denk ABOP gaat ook geen kandidaat zetten. Pro? Dus zij gaan stemadvies geven om op de NPS te stemmen. En pro? Dus wat zegt u? Pro. Kijk, ze hebben nooit eerder aan de verkiezingen deelgenomen. Meneer Sucharan is een heel goede advocaat. Intelligente advocaat. Ze hebben hem ongeveer 6 maanden terug op hun kantoor, advocatenkantoor mij uitgenodigd. En ik ken ze. Ze hadden mijn boek ook gekocht en ze willen met me praten. En ze vroegen me ook allerlei vragen met dat boy. Meneer Sucharan en met Hofwijks en al die jongens daar, Nipte. Ik doe geen peilingen. Oké. Wat ik eigenlijk doe is de verkiezingen naast elkaar plaatsen. En dan kan je in de statistisch segment, je kan een beetje extrapoleren. Gaat de partij groeien, minder groeien. Saramaka. Er zijn nieuwe Hoe partijen. ligt het nu bij Saramaka? Saramaka was de situatie toen was V7 in combinatie. En 2015. V7 had 2 zetels behaald. Ja. Meneer Jogi en meneer Chitan die later na de verkiezing overgelopen is naar de Paarse partij. NDP was toen ook al een grote sterke partij.
De situatie is nu in alle districten veranderd, waar iedereen voelt het aan hun portemonnee. Ja, ik durf niet. De VHP had 1, de Partij de Horen had 1 en 1 had de NDP. Maar ik kan moeilijk zeggen, want ik ben zelf de afgelopen maanden niet geweest naar Saramaka. Allerlei stemmen, geluiden hoor je, dus dat kan ik niet zeggen. Maar in elk geval de situatie van de vorige verkiezing was 1 voor de NDP. Die was dicht bij de 2 en de andere partij hebben wel 1 zetel behaald. En de tweede zetel te behalen moeten ze extra gaan groeien. Er zijn 3 zetels dus in Saramaka? Saramaka zijn 3 DNA-zetels. DNA, oké. En dan Saramaka, ja, dan ben je bij Paramaribo al, hè? De Paramaribo. De vorige verkiezing had NDP ze allemaal, al die partijen een flinke pakslag gegeven. Die was heel sterk in Paramaribo. Als je naar de volksbuurten ging, dan zag je alleen maar paarse vlaggen. Ik ben bijna dagelijks met mijn vrienden ook. Ik loop met ze mee. Ik ben niet de jongeman van 50 jaar. Ik ben niet weg naar 76. Maar mijn wakkerheid om een bijdrage te leveren. Want ik wil een gezond Suriname achterlaten voor mijn kinderen en kleinkinderen. En DP had vorige verkiezing alleen in Paramaribo 55.915 stemmen. En dat was heel sterk gekomen. Hoeveel zetels zijn dat? Ja. 17 had NDP alleen 9 gehaald. Oké. En nu? En 6 had 27 had 15. 1 had ABOP gehaald met 9.270. En DOE had een zetel behaald met 7.769. Die andere partijen, PALU, PING, ANC, MF, DRS, NOP, 0,0 zetel behaald. Oké. En dan steek ik over, dan kom ik in Kommerwijnen. Hoeveel? 3 zetels? Dat was 4 zetels. 4 zetels. En de Kommerwijnen V7 had met 6.392 stemmen 2 zetels behaald. Ja? NDP was de grootste in Kommerwijnen, 7.465. Ook 2 zetels. En de 4 zetels waren verdeeld. 2 aan 2. En V7, daar had VHP 1 zetel behaald en Partij Door 1 zetel. En de NDP had 2 zetels behaald. En nu, hoe gaat het in 2020? Dat is, meneer Pina's, ik wil bijna niet zeggen. Koffie kijken dan. Maar wat money en brainies, maar geld maakt gezonde mensen blind. Oké. Pakketten gaan ze nu ongevraagd brengen met pakketten. De jongen bijna denken aan een Bijbelsverhaal. Dat er God uit de hemel is gekomen en brengt gratis dingen. Maar alleen je ouders geven jou gratis cadeau. Maar wanneer je pakketten thuis bezorgd krijgt, dan weet je wat de achtergrond is. Dat is nog nooit in Suriname. Ik ga je zeggen, ik ben niet meer zo jong. Nooit in Suriname, er is geen enkele politica. In het verleden is dat Bengeltin, dat we Johan Toetjen Bachau. Daarvan hebben ze altijd een mop gemaakt. Ik bekies Bachau, daarom. Maar dit is wat nu gebeurt. Ik schaam mij als Sanamang. Hindoes, moslim, christenen die naar de Bijbel gaan. Met de zweet moet u brood verdienen. En niet met een pakket van belastingbetaler gaat u met een paarse enveloppe zakpakket uitdelen. Dat is het nationale. Dit hebben wij als Suriname niet verdiend. Met u eerlijk. Duidelijk. Ik hoor je betoog. En dan naar Marouwijnen, dat 3 zetels. Marouwijnen was, ik kan u zeggen, meneer B, dat zijn de 2 sterkste kandidaten en die andere. Marouwijnen hadden ze 2 zetels behaald. Ik kan die stem ook geven. Dat is ook onder Jan de Manaki. En de derde partij was, de derde zetel was geweest naar de NDP. Ja. Dus de NDP had de Marouwijnen 3261 stemmen behaald. En AC had 2089. En volgens mij AC Morotrangen. Maar ik heb u net aangehaald. Money en Blinsma. Pakketten maken ze ook blind. Maar goed. Dat is in Marouwijnen, ja, verder. Oké, dan wil ik Marouwijnen dan... Para. Nou, een beetje sprong, Para. Ja. Ik zou eerst nou aan die kant van Para. Maar ja, ik heb aan de kant behandeld, toch? Para. 5323 stemmen. 3 zetels, toch? Nee, sorry, dat is van 2000. Ja. Para, even. 7659 stemmen. En ze hadden alle 3 zetels behaald. In totaal had men 11.694. V7 had nauwelijks 2055 stemmen behaald. AC had 1143 stemmen.
En die kleine partij had een paar 100 stemmen behaald. Dus NDP gaat... NDP nak alle 3. Ook alle 3 elkaar? Want dat is weer een vraag. En als je luistert naar die mensen van hun, maar de Paranen, ja, ik ben tijdens de verkiezing eerlijk gezegd, ben ik niet eens 1 keer naar Para gegaan, omdat we hebben nog een kleine achterban. Je weet, je gaat niet alleen de verkiezingen. Vroeger ging je een combinatieverband, dan ging je met de grote stoet mee, maar nu is het apart. En ik zeg, VAP is kansloos, andere partijen, maar nu krijg je wat combinaties, want ABOP en Partij Alhoor, die gaan op 1 lijst en denk aan NPS. Dus ik weet niet wat er kan gebeuren. Maar ik hoop dat ze niet alle 3 krijgen. Okay. En dat de combinatie PL-ABOP misschien ook een zetel kan afpakken. Ik ga met u naar Brokopondo. Brokopondo heeft ook 3 zetels. NDP begraaft toe. Brokopondo had je dus 2025 aan de stemmen. Had de NDP 2 zetels behaald. Je ziet het daar, de kiesdeler is heel klein. En AC had 1516. Heel veel zeevoort met NPS en alles 741. Die anderen hadden 0 stemmen behaald. 2 zetels waren toen naar NDP en 1 was gegeven naar AC. Ik wil niet moeilijk doen, maar ik denk dat die zetels weer gaan verdeeld worden tussen de NDP en de A-combinatie. Maar dat was BEP eigenlijk hoor, die anderen waren een beetje... Nee, A-combinatie bestaat niet meer. Dan bedoelt u BEP? Ja, daar heb ik, maar dat was AB? de vorige verkiezing. ABOP. Of BEP. En die gaat, ABOP is groeit hoor. Ik ga je zeggen, veel respect voor mijn vriend Edward Belfort. Gisteravond nog heb ik geluisterd naar die man zijn biografie. Verleden, maar is een voorbeeldfiguur in mijn ogen. Zeer respectvol mens. Hij praat altijd zo beschaafd. En als hij me tegenkomt, roept hij nooit mijn naam. Hij zegt nooit meneer Ramadien, hij zegt oom Ramadien. Respectvol mens. Oom Ramadien zullen naar Sipaliwini gaan? Ja, Sipaliwini had NDP 2 zetels behaald. VC had 1 zetel behaald. VC was een combinatie hoor. Ja, ja. Met BEP, NPS enzovoort. En AC had 2423. Dus wat het gaat worden, 2 was voor NDP, 1 was voor V7, 1 was voor AC. Zo had men de 4 zetels verdeeld. Dus ik ken de sterkte vandaar niet, want die moeten rekening houden. Mensen die toegang hebben tot dat gebied is de NDP. Die mannen hebben een hele grote helikopter gekocht van Rusland. En die helikopter is nou voor Isri. Isri Foru. Hij is vrij in alle dorpen. En als jij daar wil gaan, heb je bijna geen toegang. De enige politieke partij die daar een beetje opereert, dat is meneer Brunswijk. Dus ik kan heel weinig zeggen over die gebieden. Maar ik geef u de uitslag van de vorige verkiezing. Er zijn 4 zetels, dus alle 4 gaan naar de NDP? Nee, ik weet het nog niet. Want ABOP is ook sterk hoor. Maar vorige keer hadden ze 2 voor NDP, 1 voor VC voor combinatie. Ja. En toen was de BEP met 1 zetel gekomen. Meneer Seeman is gekozen. En nauwelijks een week na de verkiezing is hij overgelopen naar de Paarse partij. Je weet dat die meneer Waterberg en Seeman zijn overgelopen. Er zijn 2 leden die gekozen waren in 2-7 verband. En de ene zetel was geweest naar ABOP. Jammer dat wij steeds maar praten over overlopers en het hebben over Chitan en Sapoen. Meneer Van Bep zijn ook overlopers. Waterberg. Nee, maar ik ben eerlijk. Als je mijn artikelen leest. In 96 waren 5 leden van de VHP gemigreerd, toch? Joala Prasad, Asar Singh, Jainullah, Tewari en Baburam. Ook van de KTP waren een aantal mensen overgelopen. Maar maar ik heb het over die afgelopen verkiezingen. Afgelopen verkiezingen praten wij steeds maar over Chitan. En Zeeman en Waterberg zijn ook overgelopen van V7 naar de NDP. Zogenaamde Mevorma in je fractie was belasserij. Want ze hebben met alle wetten meegewerkt. En ze waren nog steeds, en ze waren van BEP. BEP, de huidige BEP, is een verlengstuk. Ik maak en ik schrijf het ook hard in de nationale pers. Dat zegt iedereen. HVB, dat is de partij van Sapoen en meneer Noor Salim en anderen. Die zijn, is de creatie van de NDP om Partij Alhoor te verzwakken. En je weet, als ze de Partij Alhoor wil verzwakken,
ga je niet met mensen die op Ramadien lijken inzetten om die mannen te verzwakken. Of op meneer Pinas, maar je gaat een Wong Jowo Javan zetten om de partij te verzwakken. Dat is de strategie van de regerende partij. Die het daar nooit over etniciteit. Zij zeggen altijd nationale partij, maar ze willen breken, dan gaan ze juist mensen van die kleur zetten om die partij te breken. Oké. Ik denk dat wij alle kiesdistricten gehad hebben, hè? Of met z'n Ja, meneer Pinas. 10, oké. Ik dank u voor uw feiten en cijfers en ik hoop u heel snel weer te spreken voor de verkiezingen. U bent altijd welkom bij mij en ik sta altijd bereid om u de nodige informatie te geven. Dank u wel. En ik wil nogmaals de broeders vandaar oproepen, dat is mijn oproep. Ik zeg stuur kaart of een bericht uit Nederland, want de familie uit Nederland sturen ook pakketten voor de Surinamers. En laten ze met hun verstand gaan stemmen. Laten we een andere wind laten waaien in Suriname. Want onmogelijk in deze aardbol dat iemand die verdacht wordt van 15 mensen naar een andere planeet te sturen. En een man is de minister wordt verdacht. Ik heb het hele dossier van mij hier, 138 pagina heb ik hier al gekopieerd. En dat wij in ieder geval netjes afscheid nemen. We zijn beschaafde mensen. We zijn goed opgevoed. Laten we van deze gasten netjes afscheid nemen dat wij weer een andere Suriname krijgen. Dat was mijn boodschap voor deze middag. Uw boodschap is duidelijk. Dank u wel. Meneer Hardeo Ramadien. Aha, die man is ook, hoe moet ik het zeggen? Cijfers, iemand die met cijfers werkt. Dank u wel. Cijferanalyse. Cijferanalyse in verband met de verkiezing 25 bij aanstaande. Dank u. Dank u. Standvaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Standvaste Radio.